Goeie, het is die 28 april. Welkom bij Bient. Miljoen Sipke de Boer maakt Keniaanse weesband. Bliet mooi zijn gitaar. Advocaat Harm-Jan Tulp over een mogelijke tropbraak in de Woekerpolis-affaire. En Annemarije Bloem die gaat weer helemaal los in haar mannelijkse taalrubriek. De lepelaar. Ja. De steenuil. Ja. De veldleeuwerik. Goed zo. De roerdel. Ja. Ja, wat heeft dit mooi uw taalrubriek te krijgen? Dat is een Nederlandse smak in. Nou, Roelof, dit is Mees. En Mees die werkt in Greens. En hij wordt het tweetalig wat hij opviert. Nederlands en Fries. En hij is geweldig als vogelspotter. Hij is nog maar 3 jaar en hij kent dit dat is alle knap. jaar al in de koop. En ik heb nog wat moois voor hem straks. Ja, een klein tipje? Een app zodat het dus echt alle keer in het Fries leren kan. Oké, en dat, nou ja, daar heeft nog meer uit van, hè? Ja. Deze week wel leuke spreuken en alles. Nou ja, ja, Freed, stier nog te jong bij Keniaanse weesband. En juist stier die op Keniaandag weer op te treden in Hossend Café in Emmen. Ja, welkom Sipke. Welkom. Wat een contrast, hé. Ja, wie trouwens Koningsdag, juster. Maar, Wat zei ik? Koninginnedag. Wat zou je Keniaandag? Ik moet even... Mooi dat het me even verbeterd. Maar wat een contrast, hé. Ja, zeker. Een heel groot verschil, ja. Ja. Want nou, ik bedoel dat op Koningsdag, dat doe je wel vaker. Dan Ja. spelen ze de hele boel platte stroebedoer en, Ja. en van de andere dingen. Ja. Maar ja, Kenia. Vertel, wat is dat voor verhaal? Nou goed, ik werk dus bij Cloettes, een bedrijf, het meerdere fabrieken terug heel Europa heen. En Cloettes is sponsor van de stichting Asante. Omdat een collega van mij die is voorzitter van die stichting. Nou goed, en omdat Cloettes sponsor is, maar er elke keer 1 of 2 mensen mooi erheen naar het weeshuis om daar eigenlijk wat te doen, hè? Of te klussen of weet ik wat. Nou ja, ik heb praten klussen en ik ga wat muziek maken. En ja goed, dat weer een geweldige weekend. Ja, dus er is dan een weekend geweest en er was het mooi ja, echt om eer me heen, dat Rudy Band. Ja, ja. En een soort muziek maken, daar hebben we een compilatie maken van Ja. de beelden die Stoof zelf draait heeft. Ja, best. Ja. Heb je wel gehoord van de zevende zee? Awimboe, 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 away. Ja, na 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 na. By the rivers of Babylon. One day I get back to city, my chair. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. And I'll be saved. Ja, Sipke, dat mag tegen nu lezen. Wat gebeurt hier al hier? Nou goed, ik moet elke dag klussen van Jelve Zand tot Jelve jou. En dan doe ik ook door de muziek maken met die band. Maar ja goed, de Keniaanse hitlijst. En daar is natuurlijk ik het lijst, want ja, dat ben ik net zijn thuis. Dus ik heb wel wat Keniaanse knijters opzocht. Nou, neem eens in. Ja, Jumbo, je dat nummer. Ja, maar daar ben ik niet zo'n tak om. Want ik dacht nog dat ik mooi kom, de snijden zijn voorbereid. Dan ging ik het lijstje van die nummers zijn voorbereid. Maar ze zeiden staan gelijk. Nou, pak de gitaar maar, want die ben ik durven wist wel. Nou, wat uitziekje van, nou, wie dus heel weinig nummers die ik hoor, die banden kon, wie een peer. Alleen nog heb ik langs wat uitbreiden, heel wat nummers die we hier ook denk, nou, dat is wel geschikt Ja, voor die Lion in the band. Morning Sun. Hè? Ja, dat is makkelijk te leren, want er zit heel veel herhaling in. Dus in Harlem heen en dan jongen ze dat. He, dus dan is het hartstikke leuk. Nou, god, ik heb dat doen van de zevensprong leren. Dan denk ik, een beetje oer-Hollands is natuurlijk hartstikke leuk. En ja, wat Bob Marley dingen, wat Boney M. En oh ja, het nummer van Lion Sleeps Tonight, dat is een heel Afrikaans nummer, dat kon ze niet. Koen ze net. Maar nog een dag, he, dan al die banden gelijk, Awimboe, Awimboe, en dat is natuurlijk hartstikke leuk. Ja. Dus wel, ja, ik vond het gek. Maar hoe reageren ze op die? Dat is een grote man uit Nederland komt. Nou, als je de komst de eerste komst er die snijs en dan toen wij die kwamen, wie er een uur of 10 was, dan zie je nu elke weer in de kerk en nou die kerk zijn deuren, dat vind ik 3 tot 4 uur. Zo. Ja, dus de uur of ja, wie niet een uur kwamen die band verder om en eerst shirts die eerst wat on en door is net of ja, gewoon netjes een hand stel ze voor, ze eerst niks, maar dan just de eerste periode zit die zo wat om te zien en nou goed, toen Smit op een de gitaar erbij pakte, nou toen het clear. Ja. En van toen ik continu onder die hing je en even zo voetbal in met die band, dat het tijd weer en ja, muziek met die jongen. En ja, die band ben ik hartstikke ritmisch. Wij binnen wat hebben, zo stelt hij houten klaar neer. En ja, dat is gewoon te gek, hè. Op olievetten dat ze soms slaan of op krukjes en
dat is echt te gek. Want de hier steekt een doel eigenlijk in, een soort van muziekproject, maar zelf ik muziekmuizen maar uit. We hebben kunnen aanstaan een stukje zin letten van een noemen, dat is maken hest, maar er zit ook al even Nederlands tussen. En Keniaans. Hoe is dat die? Nou, ik heb dat nummer wat we zelf geschreven hebben, dat is in het Engels en in het Keniaans. Ik heb op een gegeven moment hebben wij tekst maken met die band. Van, nou goed, we willen hem graag hoe jongen. Hij zei wat onderwerpen opgenomen en toen heb ik gevraagd van... Maar wat ben dan onderwerp? Nou, bijvoorbeeld home, een thuis. Ja, en Njambano. Of bijvoorbeeld children, wat Toto is dat in het Keniaans. Het is home is ook Nyumbani, ik zou even het maar nou goed, dat zijn de dingen wat zou ik gezongen willen. Ja goed, het valt me op. Jambo, dat is natuurlijk een standaard groet erin, dat betekent gewoon van hallo. Goed, Santi betekent dankjewel en dat zit er ook wat in verwerken. Zullen we eens even zien wat er van maken is? Ja, dat een stukje zien. For you Rafiki, for you my friend. Jambo aye, jambo aye, yo. Amariago, aye, Moja, Billy, Taju. Nog een keer, nog een keer, nog een keer, nog een keer. Jambo aye, jambo aye. Ja, ik denk dat moest wel een zin zien wat op Nederlands of Ja, ik Fries denk is al. natuurlijk. Dat is natuurlijk hartstikke leuk. Nou, ik denk wat van hun taal en ik wat van huis. En dat is natuurlijk hartstikke leuk. En dat oud-taal, dat is gewoon, of die kreet, dat is gewoon oud-taal in Wat het is dat ervan? Keniaans. Dat is jong sterk. En de beste ik altijd met Ben aan de gong. Ja, ik vind het machtig. Ik vind het heel onwaarlijk. Prachtig. Het is echt een droom die het uitkomt. Dat is ook dwamhuis. Het is heel dankbaar om te doen. Want nou goed, die band die ben ik gewoon maar een heel beetje tevreden. En nou goed, was het wel waarom krijgt, dat is gewoon echt... Ja, want door Christophe op een dit, maar pak er een bij. Wat zit je erop? Toen Sipke? Ja goed, was ik het helemaal vol is? Nee, hoeft net heel dom, maar een beetje de strek. Het is heel mooi. Ik heb een briefje gekregen of ik van de oudste bandjes, maar... Nou, begin maar door de eerste periode. Ja goed, het is, ze zeggen eigenlijk gewoon van, nou, ze vinden het gewoon ontzettend jammer dat ik weer voortging. Ja, ze hopen, ze zien ook gewoon dat ze de tijd weer zondagen weer omdraaien konden. En de snij dat ik de krek kwam, dat ze weken nog een keer oer konden waren. En ze zijn blij dat ik voor Assante kezen heb. En ze hopen dat als ze ooit naar Nederland komen, dan zie ik ze mij op. En de band natuurlijk. Nou, goed, het is gewoon heel veel bedanken. En, maar dan best dus een grote kerel, had dat dan wat droeg? Nee. Nou, die band die hier een Auschwitz en Auschwitz-versje voor mij maken. Nou, dat duurde 2 regels, dat begon de eerste al. En ja, dat is ook iedereen. En het is gewoon, het is zo gemeend. En wist, de rest, die band heeft niks. De rest komt het idee op het moment dat het de best. Dat is maar juist wat extra's aan die band. En op het moment dat het is het gevoel dat het eigenlijk van een oud pakst. En dat is best wel heftig. En de weekend famke die echt ontroostbaar. En ja, dan heb ik maar beloofd naar Dukken. Ik zei, ik vond ik hem waarom. Ik zei, je moest niet hier wachten, maar ik zou komen waarom. Okay. En ik zei, ik denk er maar aan. Ik heb mijn hut hier wat ik hierop heb vanwege de zinnen dat ik er achterlitten. Dat ze soort ondenken. Nou, daar heeft weer een heel stuk bagage mooi nam. Ja, nou, een mooi verhaal. Ja, en we hebben nog, wij hadden zeg je mooi nog een benefietconcert in Noffelijke Bergsma met Suskes, Zware Jongens en Gaatse Bosma. Die samenwerking met Noffelijk Bergsma, Jestraan, met BM Boekings en mooi Cloetta. Ja. En dan verjild op de helft. Verjild op de helft en het complete intree bedrag giet dan Super. naar de stichting daar. Nou, hartstikke mooi. Top. Hey, hartstikke bedankt. Ja, en naast jaren we van Arie Boomsma, waar hij bij stilzit als wij ons deerden betinken en de vrijheid vieren. Ja, het Europese Hof nou, want het Europese Hof van Justitie docht morgen een wichtige uitspraak in de langrinnende Woekerpolis-affaire. Een uitspraak die het echt gevolgen hak in van jou, want de kans is groot dat jou echt aan Polis ha. Ik praat erover met advocaat Harm-Jan Tulp. Hij had in 2008 100.000 slachtoffers van Woekerpolis bijstien en ik de skeerclaims daarvoor regelen. Welkom. Ja, waar draait deze zaak nou, Krek, om? Dit gaat er eigenlijk over de vraag die het nou bij het Europese Hof beantwoordt moet. Is als die verzekeraar voorafgaand aan het afsluiten van die polis wel verteld heeft van hoe steekt die polis eigenlijk in elkaar. Welke eigenschappen heeft hij. En met name is dan van belang welke kosten
En als het Hof zei van inderdaad, dat is net voldoende geweest. Het is een proefproces tussen nationale Nederlanden en een Nederlandse belisser. En die belisser die zei van, er zit zoveel kosten in. Als ik dat al je witten hier van tevoren, dan hier ik deze polis net haweld. En nationale Nederland die zei van, wij hebben precies niet in wat er in het boekje zit. Dus laten we dan maar eventjes naar de hoogste rechter in Europa gaan. En dan mag die zeggen altijd goed wie ja of nee. En de uitspraak kan heel vier gaan. De mensen die misschien de Woekerpolis heeft, ik weet net hoe zit het meer. Wist je al van de Woekerpolis heeft? Ik had er een heel iets beetje verstand van. Nee, Do? Ik ben in hier. Daar heeft ik les van. We zitten hier met z'n fjouwen aan tafel. Statistisch, jongen, hebben 12 van u. Nou, ik heb er één hoorn. Die heb ik nog 2 kwam ik erachter. Ik dacht, nee, dat mag net. En jou? Ik heb er zelf ook in. Ja, hè? Ja. Nog altijd. Ja. Nou, wij hebben eventjes op een ritje gezet wat dat nou is. En hoe dat dan werkt met zo'n Woekerpolis. En voor de helderheid. In de jaren 90 binnen in ons land meer dan 100 miljoen Woekerpolissen verkocht. De premie voor deze polissen werd gebruikt voor belizings, in de hoop dat het een soort extra yield opsmieten zou. Yield dat gebruikt werd voor bijgelijk studie van de baan of het aflossen van de hypotheek. Maar het er in het oors. Want troch het zinvallende belizings, maar bovenal troch de hege kosten die de verzekeraars rekenen, blowen de beloofde gouden bergen uit. En zak in het barre dat aan het eind van de periode maar een kwart van het tazijne bedrag oer is. Ja, en dan flint je heel voort. Nou, morgen is dan die uitspraak. Belangrijke uitspraak. Je hebt het al even schetst. En de kans is vrij groot dat de rechter, of de rechters van het Europese Hof, zeggen, hier hebben ze de burgers net goed verluchten over de kosten. Ja. Wat zou dan het gevolg wezen van die uitspraak voor Nederlanders? De kans om daarmee te beginnen is vrij groot. Omdat de advocaat-generaal, dat is eigenlijk de adviseur van het Europese Hof, die had in juni vorig jaar zijn dat er te min informatie jong is. Wat betekent dat nou voor de mensen thuis? Als je zo'n polis hebt en je zegt van als ik dit witten hier, dan hier ik hem zo net afsluiten wilt. Ja, dat juridisch jongen hiet dat dwaling. En dan kerst, dat is al je techniek, maar ik denk om kwart te gaan dat dit, als het Hof volgt wat de advocaat-generaal adviseert heeft, dan zet dat erdoor je hem voor een heel soort skeerclaims. En dat kan in de miljarden erin, heb ik begrepen, of niet? Nou, als je de binnen in totaal, dit gaat al in een nationale Nederlanden. Hè? In totaal binnen toch alle verzekeraars zo'n miljoen van die polissen verkocht in de rin van de jaren. En als je bedenkt dat een groot stuk van die polissen broekt is om de hypotheek maar uit te lassen. Er zitten, ik denk dat het gemiddelde huis in Friesland, wat wie dat, 2,5 ton. Nou, je tel maar uit. Ja, dat gaat om flinke bedragen. Nou, Ja. Want concreet, Willem en Tineke van der Harkema, die hebben zo'n Woekerpolis. Die jaren dit doen, die denken, er komt dus een uitspraak aan. Wat kinderen die dan op rekenen? Nou, dat hing het van per ding af. Het hing er vanaf van waar hij hem voor afsluiten, wanneer hij hem Maar laten we ervan uitgaan dat zij aan alle voorwaarden Ze hebben betingsten voldoen gaan. Zeker een voorbeeld, Jan. Ja. Wat uit mijn eigen praktijk. Laten we zeggen dat het Willem en hoe heet het zij? Nou, Tineke van der Willem en Harkema. Tineke van Harkema. Die hier allebei zo'n Woekerpolis. En het veriefelijke daarvan is, er zit een levensverzekering in wat je premie voor betalen moet. En die premie die verschilt per maand. Maar ja, als de koers naar onderen gaan, dan wordt die premie dat wordt een heel groot pad van de een soort van betaling. En die fret de beleggingspot op. De voorwaarden zeggen, als het pot leeg is, dan vervalt de verzekering. Maar die verzekering, die het de bank nou krijgt eerst, omdat de hypotheek vaak aflastvrij weer. Dus het huis moet uit de verzekering aflast En worden. dat geld is dan op. En dat geld is op en dan zei de bank van, de verzekering is voort. En dat heb je echt mooi maken? Dat heb mensen ik mooi niet maken. doen? Ja. Ja. En vandaar de reden dat je er dus als advocaat er bovenop zit. Ja, dat binnen toch hele schrijnende gevallen. Ja, oké. Nou, we wachten toch in ieder geval dank voor uw uitleg. Toch een ingewikkelde kwestie. Nou, ik hoop dat het helder voor is. Ja, Omroep Friesland betinkt en viert in de oorlog naar de derde betinking en het bevrijdingfeest Takkenwieken. Brengen wij deze weken alle dagen een persoonlijk verhaal over de oorlog. En Joert vertelt presentator Arie Boomsma hoe hij 4 en 5 mei beleefd.
Mijn paken is in november 44 deersketten in Snits. Hij ziet in het verzet en zijn groep zwaargen van Joodske en orenonderdrukkers. Op zijn graf staat dat hij vallen is in de strijd zijn onrecht en slavernij. 6 maanden later, op 10 mei 45, is mijn omke Koos binnen. Hij is neemt naar mijn paken, Jacobus Johannes, en kreeg als derde naam pakers verzetsnaam Karel. Dat 4 maaien voor mijn betjutting had, ze wel duidelijk wezen. Maar 5 maaien net minder. Als wij blind binnen voor ons eigen verliezen, binnen we blind voor de toekomst. Uw eigen toekomst en die van de meesten om ons heen. Daarom vier die 5 maaien. Ik toch mij. Hij komt joh. En morgen hebben we hier het verhaal van Alfons Catan van Leeuwen. Het ouders die waren in de oorlog omgebracht in een concentratiekamp. Een takkenwieke man die in Bient een soort omtekent voor de Tweede Wereldoorlog. Ja, nou, de taalrubriek met Annemarij Bloem, daar was ik alweer even verrast, hè? Dat is net verwacht. Arie Boomsma op zijn Friesk. Ja? Het was een mooi man, maar nou is hij aan de andere Oké, man dat zei ze toen het loert nog wie, hè? Maar een mooie man en ik nog Fries. Nou, Ja. dat is allemaal Ja, een perfect. goede combi. Oké, dit is een goed begin van die taalrubriek. Nou, Yes. ik hing achterover, want toch is we van alles bij elkaar Ja. garren. Alle keren beginnen we met het Friesk op de dik. En wij binnen uitkwamen in Wergeën en daar gingen ze street art maken. Oftewel streetkunst. En ze gingen iets fantastisch doen, want ze gingen met de zin. Ach, heer, dat is stoek. Gingen ze iets geweldigs mooi maken. Maar Want dat ach, zeggen we nou? heer, Ja? gingen ze maken van heer. En wat toek gingen ze maken met toeken. Dus dat weer heel toek van die Wergeësters. Echt een wat leuk. supercoole actie. Maat je maar bedenken. Ja, en het had vanzelfs wat van de acties die de typesetters geregeld in Friesland houden. Want in het grootste geheim werkt het een collectief van Frieske farmjouwers en dichters om mooie Frieske zin en wun in de Frieske natuur. Ja? Ja, Hebben we daar al eens wat van Sjoen? dat weet ik net. Ik heb wel verschillende dingen van Sjoen. En een geweldige, dat is deze. Want het maakt net zomaar gewoon een verhaal wezen. Het maakt echt een beetje een literair verhaal wezen. Wat zit je? Ja, dit is Sjoerd op het Oert. Het had een skoft op het dik van het Ameloonstien. En het is een verwijzing naar de zagen oer Rikst van het Oert. En als het eerste wien is, dan jij je haar soms nog roepen om haar zoon Sjoerd. Hoe? Sjoerd. Sjoerd. Doe eens dat eens. Kist dat? Sjoerd. Ja, ik moest het krekel oefenen van mij. Sjoerd. Nou ja, klaar. Sjoerd van Toet. Maar is dat een club mensen die wij dus net kennen? Ja, het is geheim. Zit dat er ook bij? Nee. Nee? Dan is het stof verklapt, hè? Oké, dus dan mag we in de gaten houden. Ja, maar het is in de gaten houden, want begin mooi de eren op scherpen. Want dan komen ze met haar een ziende uitwerking van dit spektakel. Nou, dat zullen we wel zien. Ja. Het Friesk en de natuur, dat staat heel dicht bij elkaar, dat weten wij wel. En het mooie is dat in het Natuurmuseum van Friesland een dikke wikkelien de taalpilder ontbleten is, dat ze dat zo mooi zeggen. En de directeur van het museum luidt uit hoe dat werkt. Wil je weten wat een kieviet in het Fries is, dan kies je Nederlands Fries. Ga naar de kaart toe en dan zie je dat daar ergens een kieviet tussen staat. En dan moet je altijd even zoeken. Kijk, daar hebben we hem. En dan zie je keurig daar de liep verschijnen. Er ben ik natuurfilmpjes te zien op het taalpilder. Verder hing je er oren dingen die het wat met de natuur te krijgen hebben. Oké. Nou, dit is weer mooi. Een taal. Prachtig initiatief van Praat maar Friesk. En zulke pilders zo'n ook in orenmusea in Friesland steen kennen. Maar ja, wat nou als nooit in een musea komt? Nou is er wat geweldig nice, namelijk een Frieske nieuwe app. En hij heet Fauna in Friesland. Want wat nou als het witte worst, wat een lantaarntje, een libelle, Ja? wat dat nou is in het Friesk. Daar is een nieuwe app voor. Wist Weet dat je het? Het is vers niet een lanteertje. Nee, net helemaal niet. Nee, dat was in het Fries nee, hè? Zo makkelijk. Dat was net zo makkelijk. Maar als is het wel een heel makkelijk wit. Want als je hem sjuggen, de libellen, dan weet hij het. Maar daar is toch een app, Fadi? Ja, dit is de Fauna in Friesland app. Hij is vergees. Ik kan hem gewoon in de App Store hem downloaden. En ik liet hem even zien. Want als naar de haatgroep giest. En dan gaan we naar de insecten. Ja. En dan stiert hier het lantaarntje. En dan sjuggen we ook de foto van het lantaarntje. En dan sjuggen we, het is een libelle mooi, een blauwe stut. En hij heet een blauw stutje. Ach. Hartstikke mooi. Maar ik had nog wat moois. Oké. Want we zeggen krijg mees. En mees is dus gek op vogels. Maar dan steen ik alle keer vogels in. En ik hier even in voor hem opzag. Dat ik even zien hoe dat. Even. Ja.
Want hij zei de lepelaar, zei hij heel duidelijk. En die stiet er ook in. Ze kan meest het ook in het Fries leren. Want een lepelaar in het Fries is een leppelbek. En er komen al je prachtige foto's en informatie over de leppelbek bij te Dat is toch wel, hè? Nou, als het zo is, dan wist ik het wel. Maar ja, we worden die bruikzaas niet, want ik heb nooit de vogels. Weet je meer hoe een leppelbek, hoe die klinkt? Wat het loot is van een leppelbek? Hij durft dus nooit. Ik dacht net nou, maar er zit een functie op de app dat het kan. Oké. Ik laat hem eens even heren. Dat slag het. Vogel van de week. Doet hij het? Nog een keer drukken, Jerk. Nou. Nou. Ja. Ja, daar is hij. Herinner. Oh, dat weer. Oh, het weer heel wat. Maar dat gaat dan achter elkaar terug en ik heb geweldige dingen waarop zit je EMC gekregen in de haatgroepen dat er dus allerlei verschillende bissen in staan. Het is echt een prachtige Oké, nog app. één keer. Hoe heet de app? De Fauna in Friesland. zei je Fauna dat? in Friesland app. Te downloaden dus. En van de apps gaan we naar de social media, want 16 april weer de grote Frieske Twitterdag. En er is heel wat aan twitteren in Friesland en omstreken, omkrieten, maken bijzussen. We gaan eerst namelijk naar de tweet van Jorrit Bergsma. Die is helemaal een tarrien op zijn bruiloft. Want Takkomwieke zullen namelijk trouwen. En wat staat erbij? Ja, vertrouwde pilsjes inkeepje voor uw Amerikaanse bruiloft. Nou, dat heb ik genoeg, hoor. Denk We ik. nemen je merk, hè? Nee, dat is wel duidelijk te zien. De volgende, een tweet uit het Boetenland, want ik zei Friesland en omkrieten. Een soort mensen twitteren op de Frieske Twitterdag vanuit het Boetenland. Blijkbaar ben je toch wat onwennig op zo'n dag. Gini Lettinga, denk ik. Zij zullen ze wel hier in Spanje keer bij Fries twitteren, maar dat gaat niet boppen uw Friesland. Nou, Hebben we hier nog een Boetenland dat het goed is? Wieberen Bruinsma. Ja, of nee, dit ben de kotten. Of ik ga naar de katten daar. Ja, dier onder dak had Frieske Twitterdag aangrepen om haar katten onder de aandacht te brengen. Ja, ik leuk. Wat zit je er? Ik moet maar even zien. Dieren. Ja, al die katten zijn tweetalig. Dus als jou nou Fries of Hollands praten, ze kun je altijd verstaan. Perfect, Dat toch? is een hele mooie, hè? En dan gaan we als laatste we naar de Frieske Chinees. Ja, wat maar Wat maast hij? Die is die als jong? Ja, die ging wel heel snel als zo'n keer op een app-hand. Ja, heerlijk, hè? Ja. Ja, maar Sam has dat een beetje grappig gemaakt. Ja. Van dat soort, Ja. dat herken ik, denk ik, jongeren die het zou wat met die taal omgriemen. Ja, dat is machtig. Dat is en belangrijk. zo is dat ontploft dan even op social media, op Ja. Facebook en Ja. op Twitter. Dus Ja. dat is hartstikke leuk. Oké. Hey, komen we nog waarom op die t-shirts? Ja, daar wil ik thuis nog wel even mee moeten gaan. Want de vorige keer doen we hier het over Matahari. En mijn leerling kon Matahari net hier nog nooit van Harriet. Maar Badr Hari kon ze wel en Wibi Shuriari. Ja. Dus we hier op een gegeven moment al van Matahari hier we Badr Hari van maken. Oh ja. Dan heb ik een geweldig shirt van Baas Himt. Toevallig dat zij die ontworpen hier. Nou, die heb ik de vorige keer hier even wat over verteld. En we hier een oproep die Roelof. Wat hier wel weer vrij gewoon de meesten. Nou ja, kom maar een leuke, grappig ding, hè? Voor op een tekst voor op het shirt. Als mensen zelfs een geweldig idee hier, dan kunnen ze dat insturen. En dat gaan ze massaal die. En echt hartstikke leuk. Even een peer eruit. Maar je misschien zal op een Eftegroen voorbij komen. De grote winnaar voor u, wie namelijk Redmar Veenstra uit Affengewier. Hij is het zelfs een bedrijfje, Rededelic. En hij stuurde wat 10 voorbeelden. Net 1, maar 10 voorbeelden. Dus daar hebben we treien uitgekozen die wij het beste vonden. Want ik vond die maar dat wolf, vond ik leuk. Ik wil wel. Ja, ik wil wel. En hoor ik wel. En hoor ik wel. Nou, als de maar die maat op stap giest, hè, en dan probeer je de famke te versieren. Ik wil wel. En hoor wel hij wel. Ja. En hij de mooiste, die vonden we geweldig dat we hier. En die krijgt een t-shirt van Baas Himt en van u. Tierentank. Ja, Tierentank, die krijgt hij thuis toe. Oké. Geweldig, red maar. Oké, nou hartstikke bedankt. Ja. Heel leuk. Hey, ja, nou, dan zit Bien erop. Tegen dank voor je verhaal, voor uw les en van die Fries Verzels. Altijd leuk. Ja, bij binnen Moorwer met Bien Verzels. Dan is Sjoerd de Boer te gast. Deze Fries om Utens die schreeuwt een boek over Hitler. Dat is Toons die 70 jaar dat de dictator verstoort. Dat is morgen en van nou een hele mooie jong verder. Mijn naam is Alfons Katal. Ik was 10 jaar toen de oorlog begon. 4 en 5 mei betekenen voor mij veel meer dan nu kan worden gezegd.